Kul Hubbil. Ya Allahu, ya Ho, yang maha kuat. Dus Ya Kohar. is de meest machtige, the most powerful. That is the meditation that he uses. Makhluk manusia Dus de mensheid tidak heeft zelf geen kracht. Alle kracht behoort aan de Almachtige. Dat is een deel van zijn filosofie. La haula wala quwwata illa billah aliyyil azim. Dus Bahwasanya tidak ada daya upaya so, alle kracht behoort alleen Allah kekuatan, the all power. kodrat Allah. All power is to the Almighty. Upaya. Tarik. Hij ademt in en dan zet hij het vast. Al-Haq. Al-Haq. Hubbil. Ya Allahu, ya Kohar. Push. En je push. Gitu. Yes, that's it. Okay, thank you. Linkervoet voor. Hou hem vast. Dus hij gaat zijn kracht gebruiken. Ja, lagi. Dat is het voordeel. Hij zet zijn hand voorin tegen zijn borst, zijn rechterhand tegen zijn borst. Dus hij zet ook zijn rechterhand tegen zijn borstkas. En nu moeten jullie stoten. Stoot hem naar voren. Stoot naar voren. Stoot. Nog een keer. Jullie moeten recht staan. Dus de kracht van jullie allemaal moet hem. Dus de persoon gewoon duwen. Duw kracht naar voren, naar de persoon voor je. As much as you can. Dat schrijft niet. Wachten. Push. Oké, we gaan afsluiten. Ja. Ja, ik weet. Daarom heb ik de tijd gezet.